Dag mensen, welkom in Marta's atelier. Wanneer je een schilderij opzet, dan kan je dat doen op heel veel verschillende manieren. Dit hier is er eentje van en dit wil zeggen dat ik heel grote blokken kleur heb aangebracht. Je kan de kleur kiezen, je kan de kleur gebruiken wat je ziet in je referentie. Maar je kan bijvoorbeeld ook een complementaire kleur gebruiken. Dat is eigen keuze. Wat ik hier heb gedaan, dat is een dunne wassingen aangebracht met acrylverf. Waarom nu acrylverf? Wel, je weet ondertussen misschien dat als je met olieverf schildert, je vet over mager moet schilderen. Dus daar moet je een beetje aandacht aan besteden. Maar als je onderste laag of je beginlaag met acryl aanbrengt, dan heb je nog eventjes de tijd om te bepalen hoeveel medium je nu in je olieverf mengt. Ik kan hier bijvoorbeeld beginnen met watervermengbare olieverf en als medium gewoon water gebruiken, wat ik dus altijd doe in mijn eerste laag. Maar wil ik nu absoluut geen medium gebruiken, wat kan ik dan doen? Wel, mijn eerste laag, daar gebruik ik water bij. En al naar gelang ik volgende lagen opbreng, dan kan ik bijvoorbeeld altijd maar dikkere olieverf opbrengen. Zodanig dat ik geen medium hoef te gebruiken in mijn verf. Want olieverf heeft natuurlijk ook olie in de verf. Dus hoe dikker je olieverflaag is, hoe meer olie je in je verf hebt. En dan schilder je natuurlijk ook vet over mager. Dus op die manier moet je helemaal geen medium bij je verf voegen. Dit is zeer goed voor mensen die heel veel allergie hebben aan alle soorten producten. Dan hoef je alleen maar water te gebruiken en laag op laag gebruik je meer en meer dikkere verf.
Oké, dit is nu 1 dag later dan wat ik dit hier heb geschilderd. En zoals je ziet, het is droog. En hoe komt het nu dat het reeds na 1 dag droog is? Want het is immers olieverf wat ik heb gebruikt, het is geen acryl. En dit komt omdat ik heel dunne lagen heb geplaatst op de canvas. En de olieverf heb ik verdund of heb ik actief gemaakt met gewoon water. Dus het water verdampt heel snel uit de olieverf. Het zijn hele dunne lagen, dus het is heel snel droog. Dus ik kan hierop nu verder werken. En ik zal minder water nemen in mijn tweede laag, zodanig dat ik meer olieverf heb in de volgende verflaag, waardoor ik ook meer vet krijg in de tweede laag. Dit is nu mijn tweede laag wat ik heb aangebracht. Ik heb heel wat meer verf gebruikt en heel weinig water. Dus iedere keer als ik voelde dat mijn olieverf niet meer goed over mijn canvas streek, dan heb ik daar een heel klein tikje water bij gedaan. Ik zal nu zien in hoeveel tijd deze tweede laag nu droogt. Wanneer ze droog is, dan zal ik daar met zuivere olieverf gaan opwerken om meer en meer detail te gaan aanbrengen. Dit is nu ongeveer 3 dagen later en je ziet, het is volledig droog. Het heeft ietsje langere tijd nodig dan de eerste laag, want in de eerste laag mengde ik heel wat water bij.
Hier heb ik minder water bij de verf gedaan. Dus het heeft wat langere tijd nodig om te drogen. Mede doordat er meer verf op het canvas zit. Meer verf wil zeggen meer olie. En meer olie wil zeggen een grotere of een langere oxidatietijd. Dus ik zal hier nu een derde laag opbrengen. En dit is een laag zonder water, dus met pure verf. En je kan natuurlijk eveneens een borstel gebruiken, maar je kan ook bijvoorbeeld een paletmes gebruiken. Dit is hier één met een hendeltje. En dit is zeer makkelijk, zo zit je niet met je vingers op je canvas en in je verf. Terwijl met deze platte dat het soms nogal moeilijk gaat. Ze worden heel vaak gebruikt om verf te mengen, maar daar gebruik ik eveneens zo'n paletmes mee. Dus je hebt ze in heel veel verschillende grootten. Oké, dus ik zal beginnen met het opbrengen van verf. Ik heb hier nog wat groen en geel klaargelegd. En hoe ik nu verf opbreng met een paletmes. Ik maak een klein rolletje verf hier op het paletmes. En dan kan ik bijvoorbeeld op die manier verf gaan opbrengen. Je kunt natuurlijk geel en groen en wat blauw allemaal tezamen opbrengen in die rolletje verf. En op die manier kan je heel mooi gras gaan opbrengen hier. Denk je van, goh, het is niet mooi of ik heb te veel verf aangebracht, dan kan je opnieuw in je verf werken met datzelfde paletmes. Kan nu bijvoorbeeld hier ook. Dan doe ik dat op die manier. Dus ik breng over mijn ganse paletmes wat verf. En dan strijk ik daar wat overheen. Wat wel mooi is met een paletmes is dat je direct een beetje structuur krijgt op je canvas. Dus met een borstel wrijf je eigenlijk bijna verf op het doek. Met een paletmes plaats je het op die manier. Of natuurlijk gebruik je ook de kant en breng je het op die manier aan. Wat je ook nodig hebt aan structuur. Stel, ik wil hier een
licht boordje aanmaken. Dan kan ik dus opnieuw zo'n klein rolletje verf en op die manier kan ik dus een streepje licht brengen op het paaltje. Dus op die manier kan je heel veel structuur in je werk brengen als je dat graag ziet of als je daarvoor kiest. En wanneer je met je paletmes werkt, dan kan je natuurlijk ook nog bepaalde delen gaan schilderen met de borstel of bepaalde correcties aanbrengen. Dus echt, je kan heel creatief zijn met paletmes en borstel. Dus ik raad het zeker aan om het eens te proberen. Je koopt een klein paletmesje en je experimenteert daarmee. Het is wel heel erg leuk om te doen. Het is wel zo dat wanneer je geen medium gebruikt, je wel ergens beperkt bent in hoeveel lagen je nu gebruikt. Want ja, je komt op een gegeven moment dat je geen dikkere verf meer kan opbrengen op je doek. Of het moet een echte kloddersverf zijn. Dus bijvoorbeeld als ik hier nu op verder wil werken, wanneer het droog is, dan zal ik wel genoodzaakt zijn om een beetje medium te voegen bij mijn verf, om terug het vet over mager principe te krijgen. Dus dit was een beetje uitleg over het schilderen zonder het gebruik van medium. Ik hoop dat jullie dit kunnen toepassen in jullie eigen werk, dat je het interessant vond en hopelijk tot in een volgende video. Dag!